zo, Mink. Goed zo. Goed zo, Mink. Lie down. Mink. Lie down. Lie down. Nee, omdat de rest van de groep erbij staat. Als je nou doorloopt, dan moet je het afzetten. Ja. En dan hou je het zo van staan. Als je nou dat trek je weg mee. Ja? Dan maak je je hond makkelijker. Van nou was het zo, je loopt naar je hond toe, het schaap gaat achter je aan, hij wordt gesteund. En het schaap gaat weer naar je hond. Ga je weg ervan, heeft je kans om het zo rond te doen. Lie down. Lie down. Nee. Lie down. Neetje. Eentje. Eentje. Mink, lie down. Lie down. Lie down. Goed zo. Stop even. Hou je nek dan. Als je nieren hebt, Ja? je houdt tegen. Je houdt achter de stok. Zo, ja. Dus heb je hier, Ja. hou je hier tegen. Ja, daarheen. Die beweging nog Dan extra. ben je nog duidelijker. Ja. Ja. Luister. Away. Away. Goed zo, Mink.